Pai Celestial, obrigado por essa manhã. Vader, veel dank voor Obrigado, deze morgen. Espírito Santo, porque Dank je estás Heer aqui. Jezus dat u hier bent. Obrigado porque o Senhor sopra sobre Dank nós. je dat u bij ons O Senhor puster se is. move em nosso meio. Dat u die beweegt in Obrigado onze que o Senhor midden. nos trouxe a esse lugar. Dank je dat u ons heen O gebracht Senhor hebt. nos coloca em pé Dat u ons opstaan nessa laat. manhã En deze para morgen. ouvirmos, Dat we die para hier kennen. recebermos Dat we die a krieën Tua kennen. palavra, En die woord o krieën. Teu poder, En die o Teu kracht. fogo, En die vuur. toda e qualquer opressão do maligno. Al het wat buizen wat jij in ons hebt. Em nome de Jesus, Em Jesus Christus eu nome. resisto nessa Dus zo hora. barast u Declaro a weer. palavra de saúde, En wie zei gezondheid. a palavra de En paz, vrede. de quietude En e a palavra vrede. de consolo. En dat de Em troost. nome do Senhor En Jezus Jesus. in Em Christus nome de nome. Jesus. In Jezus in Amen. nome. Amen. De Heilige Geest, der Amen. beweegt zich in onze midden. Hij heeft niemals opgeheerd, seit hij kwam in Apostelgeschichte kapitel 2, wat we deze dag lezen. Dat is onze Haupttext. Ik word nog mit darüber reden, noch mehr darüber reden. Aber hij beweegt sich. En een zeer wichtig, wat hij mocht anfangen deze morgen, het reden een beetje davon. De Bibel zegt ons dat de Heilige Geest, hij komt, Jezus zegt, hij wordt komen om ons te troosten. Mijn vriend, dat zijn manche Sachen, wat we erleben in ons leven. Manche Weidag, Schmerzen. Weiter, ja. Manche Weidag, manche Sachen. Dat man fällt sich aus, wann unser Hart gerade so ausgeredet wird. Ist es nicht so? Manche Sachen sind so schwer zu erleben. Einmal sage ich ein Jung, der kam aus einem Schrich, der wir machen einen Schrich, und der verlor beide Arm und beide Bein. Bloß der Scharpe in seinem Kopf weer. Aber der überlebt. Und dann haben sie den behandelt, dit und dort. Und was der Jung sieht, das hat niemals vergessen. Er sieht so, und dem seine ganze Familie starb, da fällt eine Bombe, ab dem sie ihn aufnappen. Und der Jung sieht so, de Weidag, wat ich leide da, dat hält nicht mal ein Borg uit. Nicht mal ein Borg kann so viel Weidag uithouden. Und dat hat niemals vergessen, als der Jung dort sieht, und dann, waar het de Bibel steht, de Bibel sagt, Jesus sagt, de Heilige Geest is de Trooster. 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 De Trooster. Hey, maar hij troostet ons. Dat is troost, maar hij is de trooster. Oké, maar hij troostet ons. Hij troost ons. Hij troost ons. Ja. Nee, dankzij. Dan moet ze met mij opbouwen vandaag. Hij troost ons. En als ik jong spazieren deed met mijn vrouw, het was zo schaftig. De smaakste meal, de smaakste meisje, dat zit jo to me. En het was zo, wie zeg maar, wie man wil erstmal, weil man sehr Frau ist manchmal, sei mal. Nein, erstmal eine sehr Frau. Dankeschön. Dankeschön, Manfred. Wo geht du mit dir gekommen bist? Du halbst mich sehr. Wie schöne Klotsch für Manfred. Nein, het was een zeevrouw, zoals Manfred, een zeevrouw. En, aber dann kreeg ik een geschenk van haar. Gaf ze me een geschenk, dat was een boek. En dat boek was Mananciais no Deserto. Dat we Water in de wüste. water in de wüste, ja. Nou ja, en hij schenkt dat boek en dan vang ik dan te lezen. En voor iedere dag, dat we zo een troost, een Troostwoord. vertrouwde mensen. En ik dacht, mensen, maar het zie je niet traurig. Het is zo tevreden, het had de smaakste meisje, het was zo vrouw. En dan interesseert me dat boek overhaupt niet. Het werd mij geïnteresseerd en dan wordt me dat boek af, als aan het boek. Maar als de jaren voorbij gaan, en dat passiert met velen van ons. En manche tijden van ons leven, man denkt, maar van wat waar het je troost? Waar ik nog getroost worden. Van wat waar het nog getroost worden? Maar de Bibel zegt ons, de Heilige Geest, hij komt ons tot troosten. En dit is zeer wichtig, damit we ons op arm verloten. Mijn vrienden, er zijn manche weiden wat we hebben, wat werkelijk zo groot zijn, dat niet meer een borg tot uithouden kan. Is het niet zo? Lieve vriendstaven, de man, de vrouw, tjenje, elderen. En de Heilige Geest, die dit bad vandaag nog troosten. Verloot je op hem. Vang aan die aan hem te confiar. Te vertrouwen. Aan hem te vertrouwen. Gisteren zeiden we, en dat had je ook geleerd. Veel mensen zeiden, de tijd wordt het maken. Met de tijd verjaart men. Met de tijd wordt man je troost. Dat is niet zo. De tijd maakt de zaken meestens schlimmer. Is niet zo? Wat du brauchst, is een wunder van de Heilige Geest. En de Heilige Geest is hier deze morgen.
Iedere kunst van ons lezen, Apostelgeschichte kapitel 11, vers 17, Atos 11, 17. Apostelgeschichte 11, vers 17 sagt es dit. Wann Gott an de salvie gav gegeven heeft, dat hij ons geeft, als we aan den Herrn Jesus geloven, wer wir echt te denken dat er Gott terughalen kan. Also Petrus, hij deed vertalen de gemeente. De church vangt nu aan, in Apostelgeschichte 1 en 2 en 3, in kapitel 2 komt de Heilige Geest, in kapitel 3 wordt de eerste man gezond gemaakt worden, in kapitel 4 worden de dingen al getrekt van de fariseeën, van de ältesten, die zullen niet meer van Jezus reden. In kapitel 5, dan is er de geschichte van Ananias en Sapphira, zeg maar zo, Ananias en Sapphira. In kapitel 6 en 7, dan is er de geschichte van Steven, die weer de eerste wordt vernomen Jezus starf. In kapitel 8 is de geschichte van Philippe, de evangelist. Dat is een wunderbare geschichte. Dat hebben we ook nachher nog mal een beetje nodig. In kapitel 9, dan wordt je Paulus dat hij zich bekeren, als een sterk Himmel komt met am red, Paulus, waarom des du mich perseguiert? Verfolgen. En zo bekeerde zich. En van kapitel 10 wieder, dan zit man, wo de Church sich entwickelt hat, und wo der Heilige Geist pustet auf verschiedene Menschen, und wo der sich bewegt hat. Und wir reden Freitagabend darüber, und das will ich nochmal sagen, der Heilige Geist, der kommt mit einmal. Manchmal ist man so ein ruhiger Tag, so ein ruhiger Morgen, aber mit einmal plötzlich, Op einmal, ja. auf einmal ist der Heilige Geist da. En dat passiert ook met Petrus. Hij weer op een stad en hij vangt aan te predigen. En met eenmaal zijn predigt weer te eind. Wie is de Heilige Geest, de val op de mensen en de vangen aan op andere tongen te reden. Maar dan reden zich de wat Juden weer, wat zich bekeerd hadden, die reden zich op. Wo is dat mogelijk dat jane mensen, de Griechischen, de Olympius, De Griechische en de Aanbreiner. wo is de Heilige Geest op den gekomen? En Petrus fühlt sich selbst ein bisschen unsicher damit, aber dann kommt er nur die Church und sagt, weißt du, dort hat Gott gefallen über alle Menschen den Heiligen Geist jeite oder schäden oder geben. Und dort ist Kreuz uns, meine Freunde. Der Heilige Geist, wenn wir so tschütchen, die Bibelschicht, das soll vielleicht nicht mal auf uns kommen, aber er kommt auf uns. Und er ist auf die. Und auf die und auf mich ist eine vier Flamme, ob du willst oder nicht. Manche von uns, wir schämen uns manchmal, oder wir sind ein bisschen stolz, oder wir sind ein bisschen still, oder wir sind ein bisschen timidus, sagt man timidus. Trittratend, aber der Heilige Geist ist machtig. Und er hat eine vier Flamme für jeder von uns. Und ob die wandelt nicht seine Kunst, er kann von hier eine vier Flamme, ob die seine, mein Freund. Und viele Sachen waren passiert. Die Bibel sagt uns in Epheserbrief, Kapitel 5, 18. Epheser 5, 18. 5, vers 18 sagt es dit. Epheser 5, vers 18 sagt uns so. En bedrängt u nicht an Wien, wodurch ihr die Kontrolle über uns selbst verlieren, aber Wort voll vom Heiligen Geist. Die Bibel sagt uns, und hier ist der Church nur stort, hier ist der Church immer grata, und Paulus sagt, weißt du, was jemand entscheidet, macht und voll vom Heiligen Geist. Nun stellt ihr eine Frage, ist das mählich mehr vom Heiligen Geist? Meine Freunde, der Heilige Geist, er ist hier. Aber du entscheidest, wie viel Ruhm du für ihn in dein Wort gibst. Ist das nicht so? Viele von uns, wir haben zum Beispiel, wenn du einen Freund hast, und dann treffst du ihn nur eine lange Zeit, zum Beispiel, er traf euch dort eine lange Zeit, und dann, aber wir sind nicht so ein guter Freund. Und dann in Brasilien sagt der Mensch, oh, na ja, komm mal eben zum Onkast. Hast du doch mal gehört? Dort sind selten sagen, komm niemals hin. Ist nicht so? Wenn du ein Freund bist, dann sagst du, hey, morgen Abend kommst du bei mir in den Onkast. Ist nicht so? Hat der Mensch, die gesagt, komm mal eben zum Onkast. Dort sind selten sagen, die Welt, die du nicht haben. Ist es hier auch so? In Brasilien ist es so. Aber ist naja, ist nicht so, Manfred? Manfred, du musst mal warten zum Onkast anladen, hast du lange nicht. Ja? Mit dem Heiligen Geist ist es selten. Du entscheidest, wie viel Ruhm du für ihn in dein Leben gibst. Er ist da, er läuft dir, er will mit dir taub sein, er will mit dir Intimidade. Er will enge Gemeinschaft mit dir.
een gemeenschap met die hebben. Maar du entscheidest. En nu komt de Bibel en Paulus zegt, wat je wordt, maakt je vol vom Heiligen Geest. Nu vraag ik die nog wat. Hoe maakt man zich vom Heiligen Geest vol? Man braucht geloven, beten en Bibel lezen. Dat zijn niet schwere Sachen, is niet zo? Verzet mal in der ganzen Welt, verzet das nicht, aber verzet lieber nicht, aber verzet doch, aber lieber nicht, aber verzet. Wort. Eine ganze Welt ohne Beten. Eine ganze Welt ohne Bibel lesen. Eine ganze Welt ohne an Gott zu leben. Du wirst die selbst nicht uitholen, meine Welt. Du wirst so schlimm dran sein. Du wirst so insupportabel sein. Die wordt niet uit te houden zijn. Die wird nicht uitholen sein. Du wirst die selbst nicht uitholen. Ist nicht so? Aber nimm das selbe Welt. Beten mit mir. Lesen mit mir die Bibel. Geloven met mij. Hoe was de meine Welt zijn? Veel geletje aan Jezus. Muito mais parecido. Veel daarbij rein met Jezus. Krijg dat. Du wirst viel mehr, du wirst so sein als Jesus. Am dollar lekne, ja. Am dollar lekne, dat meine ich gerade. Viel dollar am lekne. Die Bibel sagt, enchei vos do Espírito. Maakt je voll vom Heiligen Geest. En dan zegt hij, wanneer je dat leest, dan bemoeit je ook nog wat. Dat es mählich mehr voll vom Heiligen Geist worden. Wir brücken nicht zufrieden sein mit das, was wir erlebt haben. Zum Beispiel ist manche von uns fangen erst mal in Zunge zu beten. Hier nicht ab, immer mehr. Und der Heilige Geist will die nie Zunge geben. Und der will die nie Drangs geben. Und der will die gesund machen. Der Heilige Geist hat immer nie Sachen. Manchmal denkt man, weißt du, ich habe so viele gute Sachen erfahren, der Heilige Geist hat immer mehr. Immer mehr, so bewegt hij zich. En wie dürfen diese Expectative, diese Erwartung haben, op nieuwe Sachen. En nu wil ik teruggaan tot Corinthians 12, 1 Korinther Kapitel 12. En we willen wieder von de Gaven vom Heiligen Geest. Gisteren reden we van 3 Gaven, wat de Heilige Geest ons geeft. En dat is nogmaals zeer wichtig. Een Gave is een Geschenk. En du brauchst einen Entscheid, ob du das Geschenk nehmen willst. Ist nicht so? Mir ist das einmal so, besucht ein Christ, ein feiner Mann von Gott. Immer eine Kirche gewesen, immer vernünftig gewesen, niemand schlechte Wege gesagt, immer gearbeitet. Ein netter Mann. Aber dieser Mann, der hat einen Schlag. Der hat einen Schlag. Und wir sehen dort, dass wir in Sinn und vermeidig. Dan roept ze me aan, pastor, kon ze hem dat bezetje, dat is een jaar in een krankhuis. En hij kwam naar dem zijn krankhuis, dem zijn stof aan zich zo, bij klok 6 uur middag. En als hij in zijn stof neemt, kom ik ganz klar bezinnen, zijn bad wie hier zo en hier weer der. En als hij der zo opmaakt, dan checkt hij me dan vangen aan te hielen, overhielen. En vangen aan te zeggen, pastor, hij had kunt mij doen. Hij had kunt mij zeugen zijn, hij kon van Jezus vertalen. Het had kunt meer van Jezus vertalen. Het had kunt meer maken. En waarom wir so bedreigt? Wir sind scharf en de ganze sind wir ganz gelähmt. En hij mooi, hij wist, nu is het een. Nu zit het bad. En dat weer zo. Dus man blijft nog over 10 jaar in bad op een voorstel. Niemand met dezelfde mensen wezen. Dat hij niemand vergeten. En manchmal is het zo in ons leven. De Heilige Geest geeft ons geven. Hij geeft ons geschenken. Aber viele von uns sagen, vielleicht ein anderes Mal. Nu zit te druk op in Arbeit. Nu moet het andere Sachen machen. Het moet niet ganz sicher sein. Het zie me niet ganz sicher, ob Jan dort wirklich ein guter Prediger ist, ob das von Gott ist. Na, dann kommen noch die komischen Menschen von Brasilien, oder het wollen das bitte überleihen. En de tijd gaat voorbij. 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar, 5 jaar. Met eenmaal zijn 10 jaar voorbij. Met eenmaal passiert wordt. Dan is het één. Entscheid vandaag. En während wir hier predigen deze dag, fangen te reden met de Heilige Geest. Heilige Geest, het wil vandaag die gave krijgen. Het wil dat aannemen. Het wil alles ervaren wat du voor mij hast. Gisteren vertalen we van de gave van een andere tongen reden, van interpretatie. Van de uitlaaien. En van profetieren. Dat zijn 3 gaven vom Heiligen Geest. En vandaar wil ik van anderen, er zijn nog 6 andere gaven wat de Heilige Geest ons heeft. En ganz wichtig, hij heeft het. Amen. We rieten het niet van hem weg.
Aber wie moeten dat aannemen, dertje leven. Want gisteravond met manche mensen het beden dat je dat zegt. Weet je wat? Maak die moel op. De Bijbel zegt, je wordt een tongenrede. En dan wacht dat. Maak die moel op. Hoe wil je tongenrede wanneer je die moel opmaakt? Kleine zaken. Kleine zaken, weet je wat? Wanneer je die moel opmaakt, Heilige Geest, het geloof dat wat passeren. Maar wanneer je die moel ganz touw, dan bak je het naar zo touw en dan geloof je niet dat er wat passeren wordt. Amen. Vandaar waar we nog wieder darüber beten. En vele van u waarvan ook nog in tongen reden. De Bijbel zegt ons in Corinthians 12. 1 Korinther 12. 1 Korinther 12. Verso 8 e 10. Dat die 8 Vers e 10. 8 bis 10, sagt so. Einen wird er durch den Jes gegeben, in Weisheit zu reden. Einen anderen wird er durch denselben Jes gegeben, Erkenntnis für den Dach zu bringen. Einen anderen ist der Glauben gegeben, durch denselben Jes. Einen anderen ist der Gabe gegeben, zu heilen, durch denselben Jes. Einen anderen ist der Kraft gegeben, Wunder zu tun. Einen anderen ist gegeben, prophetisch zu reden. Und einen anderen Jes zu unterscheiden. Einen anderen verschiedene Sprachen zu reden. Und einen anderen Sprachen auszuleihen. Nee, gove wat de Heilige Geest ons geeft. Dat is een geschenkje. Het is interessant, de Bijbel zegt ons, en Peter zegt ons ook aan aanvang, in vers 7 zegt dat deze gove gegeven zijn, damit we wassen, para proveito comum, damit Dat we alle nutsen kunnen hebben dat van alle nutzen können. Zum Beispiel, wenn du propheziehst, wer wird da gesegnet worden? Jana wird dort schrift, ist nicht so? Nou, dan word ik niet vanuit niets daarvan schreeuwen. Nee, dat is het wat de Bijbel zegt. Deze gaven zijn om de church dienen, om de church helpen, om de andere mensen er een geloven vast te maken. Oké, dat is zeer wichtig. En nu zegt de Bijbel ons, en ik wil daarover reden, wat de Bijbel hier zegt. A palavra da sabedoria. A palavra da sabedoria, Edward. het woord van wijsheid. 8. Im 8. Vers redet het van woord van wijsheid. A palavra da sabedoria, dat woord van wijsheid. Wat is dat? Dat is een golf van Heilige Geest. Mijn vriend, dat heeft de weltliche wijsheid, de natuurlijke wijsheid, aber nur erst de himmlische wijsheid. En stel die voor, wanneer we dat uitnutzen kunnen, wanneer we dat ervaren kunnen, worden we niet beter Entscheidungen maken? Hoeveel falsche Entscheidungen haben wir alle gemacht in ons leven, wie wir diese Gabe nicht wussten, oder die nicht hadden, oder keinen Chance, wat diese Gabe hat. Diese Weisheit, die Weltweisheit, sind die natürliche Sachen. Aber diese Weisheit, das kommt von Himmel. Diese Weisheit kommt von jana, wat al morgen zit. Diese Weisheit kommt von jana, wat al nächsten Jahr zit. Diese Weisheit kommt von jana, wat den ganzen Leben chant. En dat is een golf. En de Bijbel zegt dan, weet je wat? Voor manche wordt de Heer dat woord van wijsheid geven. Het wordt een beispiel in de Bijbel, wat deze wijsheid, wat het bedient. Apostelgeschichte 11, vers 28, eerder bitte. Apostelgeschichte 11, 28. Vers 28 sagt, en daar gab es einer von anstund ab en die durch den Jes an, dort über die ganze Welt eine große Hungersnot kommen wird. Und dort passiert in Kaiser Claudius seine Zeit. Hoe wist man dat? Hij zei, durch dem Jes wordt nu wat rode. Durch dem Jes, zei hij, dit en dit wat passeren. En dan gaf hij den een conselho. Ein Rot. Een rood. Mijn vriend, wat dat met mij passiert, het bedient vele mensen, jeder weet in mijn bureau in de church, met verschiedenste Sachen. Het zei de mensen sogar, en die reden lang met mij, en het dan meestens met een oog tjetje de mensen, onder een ander oog tjetje om Heilige Geest. Het dan immer beten. Manchmal versteht nicht mal, was ganz genau, was er sagt, passt nicht mal sehr ab, aber het passt ab, was der Heilige Geest mir sagt. En immer, meine Freunde, heeft der Heilige Geest Ein Rot, ein Wort von Weisheit. Ein Wort von Weisheit. Dan wordt er mijn stel, dan sagt, dit is wat het hier braucht. Is het niet zo met die passiert? De mensen komen met grote troubles, met schreckliche Sachen. Een lange Geschichte, en schlimme Sachen. En dan versetzt du met de menschliche Weisheit dort
dem te helpen. Nee, dan verzet mal dit, dan verzet mal dort, dan werd dat. En dan waren bedmeid. Is dat niet zo? Waar we met de menselijke wijsheid handelen, dan wordt Jana wat te helpen en Jana wordt verzet te helpen, de bedvormheid. De bedvormheid. Einmal zegt einer, weißt du, wir dann so wie ein... Na, lot toch, dat is te compliceerd. Er werden zo bedreigd. Jana wordt verzocht een rood te geven en Jana wordt een rood brood. Maar de Bibel zegt dat zijn goof. De Heilige Geest geeft je dat umsonst. Dat woord van wijsheid. De Bibel zegt ons van Josué. Von Josua. Josua. Op hem wie een geest of wijsheid. Dezelfde Heilige Geest. En dezelfde Heilige Geest, terwijl die deze goof brengen. Mijn vriend, je mij de church was, meer mensen komen, meer schwierigheden passieren van zware zaken wat de mensen zeggen. En du brauchst een woord Gottes. Du brauchst een woord van wijsheid om de mensen mitteilen. Want dan zaken komen, geschichten komen van troubles, de problemen en casamento. En de eieren. En de eieren. Wat was de mensen zeggen? Nee, Arda, ik heb veel beetje gelezen. Ik heb zeer veel beetje gelezen. En vandaar neem ik mijn rood. Du was meid voor. Du brauchst het woord van wijsheid. Waarom fangst du niet aan te zeggen, Heilige Geest, ik wil deze goof hebben. Deze goof brok ik. Deze goof wil ik. Dit is wat ik brok. Amen. Ik heb manche jonge mensen, die zitten op de wereld bij de church. En viele jonge lieden. Ik heb viele chasten gemaakt. Ik mocht hier een Jake, bij Jake zien zijn, maar dat wil niet meerlijk. Maar ik heb viele chasten gemaakt. En voor deze jonge mensen gaf ik ook veel woord van wijsheid. Jana wordt het aannemen. En zodat als de Heilige Geest ziet, dat hij een wonderbaar leven. Die zijn intensief, die zijn toch bij in de church. En ook op de arbeid, en met de geld, en de eieren. Dat woord van wijsheid. Dan zegt de Bibel ons ook nog, wieder palavra do conhecimento. Ein Wort von Erkenntnis. Ein Wort von Erkenntnis. Dat is ook zeer wichtig. Wat is dat? De Heilige Geest wist die den anderen Mensch erleven. Wat, pastor? Kannst du mijn leven zijn? Pas die op. Krijgt zo is het. En dan fällt man sich so ein bisschen an und sagt, Mensch, aber ist das so? Ist der Heilige Geist, weiß der so viel? Ja, der weiß. Chant er mein ganzes Leben? Ja. War nicht schon allein sie chant. Und wisst hij de andere mensen dat? Ja, hij was wegrennen. Nou, laten we hier blijven. Dat woord van Erkenntnis. Erkenntnis, ja. Dat woord van Erkenntnis. Ik wil een Beispiel geven van de Bibel. Dat is een zeer sterke Beispiel. En dat is zeer wichtig dat we dat weten. Dat woord van Erkenntnis, dan deed de Heilige Geest die den hart van de mensen wat verder zijn opmaken. De mensen brauchen niet meer vertalen wat met hem los is. Hij maakt den hart van de mens op verder. Dat is zo interessant. De Bibel zegt ons in Apostelgeschichte capítulo 5, 3 e 4. Apostelgeschichte 5, vers 3 en 4. Zegt es dit. Dan zegt Petrus, Hananias, welchem dat zoten din hart zo ongehaft, dat u den Heiligen Geest verliest en wat van dat geld dat du für das Land kriegst, für die selbst gehouden hast, wie dort nicht dient, eer du dort verkaufst, und als du dort verkauft hast, kannst du mit das Geld da nicht donen, was du wirst, wat käm die dort an das Hort, dit te donen, du hast nicht Menschen verloren, aber Gott. Wo wusste Petrus das? Hij had je niet Facebook oder WhatsApp, hij wusste je niet. Wo wusste dat? We kennen de Geschichte, en hier zijn Saphira, die hadden een land, en die dag, veel mensen van de church, die verkochten die zaken, en brachten alles naar de church. En dan had deze beet, dus op stelles, bij zich thuis, hadden ze wat bereid. Weißt du wat? We waren dit vertjeipen, en we waren daar gewonnen, en we waren ons daar zeer wijzen. We waren ons groot tonen. Groot tonen voor de anderen. Dat we ook wat verkocht hebben, en nu, we zijn zo zuilig, wie brengen dat ganze geld? Aber dat we niet zo. Die deden leer. En nu steht Petrus, da stell die vor. Stond 20 ab, vielleicht ein Seite Brotje eten, ein paar Tweibacken eten.
Ja, da ganz ruhig naar de church, da zijn de mensen, vielleicht wordt er noch middag zijn, en da ist Petrus. Hij weet nichts, wat Ananias und Sapphira sich beredet hadden. Nichts wusste davon. En de mensen zijn bij de church, en de andere is daar, en met eenmaal komt Ananias und Sapphira daar met nemen, en from nowhere, from nichts, met eenmaal zegt Ananias, wat du denkst, is falsch. Du versetzt den Heiligen Geist an te leren. En du wirst das wens sterven. Wo kann Petrus so was sagen? En überhaupt sagen, dass er sterben wird? Von wo haft er dort? Von wo wusste er dort? Ein Wort von Erkenntnis. Meine Freunde, wir leben Tiden, wo das war der Tretschend. Wo wir waren der Hort von den Menschen sein. Viel mehr, wie voller und viel Fehler, wie es nos somos enganados. Wir sind ongeschmiert worden. Ongeschmiert. Nou ja. Vielmaal waren wir ongeschmiert. Ist nicht so? Waarom word je zoveel mal ongeschmiert? Bij die geschaft, bij dat wat du denkst en ook bij de church. Warum hier wir manchmal Menschen, die nicht mal von Gott sind? Warum gibt es so viele verschiedene Heresies? So viel Irrlehren, Setes. so viel Sekten. Warum gibt es das? Wie de Menschen viel tot Wort von Erkenntnis. Wenn der Heilige Geist kommt und vorzeit wisst, das ist von Gott oder das ist nicht von Gott. Das ist so interessant. Der Heilige Geist bewegt sich in so verschiedene Wege. Und het wir mal dort in onze stad, hij had een chast gemaakt, dat we zo gelijk 11 op een avond, en we ganz stroom met een slips en een aanzug, en we die een smak en sleit. En krijgt dat hij tijd van voor een nieuwe arbeid, evangelisatie arbeid, ganz in de midden stad, waar een grote prostitutie, aarde Wo prostitutie. sehr viel Hurerei. Wo viel Hurerei wir. En daar hebben we een geschaft gepackt, wie so groot als das Bauch ungefähr. En toen met deze vroeg, wat op deze goos door hoieri, Wat ramhuren deden. ramhoorde, dat evangeliseren. Nou ja, en het wil mijn vroeg dat allemaal weten. We zeggen al, waarin het wil allemaal weten, wat we daar gepacht hebben, en we waren daar aanvangen, en daar wil een vroeg had zich bekeerd, en zij had een sleutel daarvan. En dat wie een Aroma is prostitute. Zij wie mal eine Höhe gewas. Zij wie mal een goede was, maar dat had zich bekeerd. En zij had een sleutel van de stof, en daar worden we de arbeid aanvangen. Maar dat we in zin van klok 11 de nacht. En dan als het voorbij voer, dan werd het vol mensen. Het stond, wat doen deze mensen hier? Wie hebben je nog hier de nacht? Dan hield het in auto aan, dan kwam een meisje van de dochter van deze ex-hoer. Van de gewesene Höhe. Gewesene hoer. Ze kwam roet en zei, pastoor, du bist gerade de rechte tijd gekomen. Ze de rechte tijd wat? We hebben hier een begrafenis. Begrafenis? Jo, da war ein junger Mann, 23 Jahre alt, und sie in der Früh als eine Hure, Eine Höhe. und dem haben sie doodgeschoten. Und die sind so arm, wir wussten nicht, wo am Hambringen, und wir haben dem hier gekriegt, dem sie ihm sorgt da binnen. Dann nimmt het voet zum Auto roet, Bibel in ihrem Arm, und dann sagt het wat ganz trudert. Das junge Mann, sorgt binnen, dem sie in der Früh, dat wir eine Hure, die schrie, op dem sie ihm sorgt. Und dann hat sie so ein kleines Paketje Blumen, op dem sie ein Scharpan abgedaan. Und dann sagt sie, komm mal alle op, dann fange ich an zu predigen. Und der Raum wird so voll, so voll. Da kommen so viele Menschen. Lothar wusste ich wusste es nicht. Dat jane früh wird eine hohe Wesen wird. Sie mag ein Gebet. Sie sagt, Herr Jesus, wenn das Pastor Arno wirklich von dir ist, dann schätze ich ihn von da oben her. Und habe mich nicht angerufen. Und der Heilige Geist hat gepustet und brachte mich kreuz durch den Ofen dahin. Und so wird sie getauft und wir haben viele von diesen Frühs gerat und getauft. Und das ist von da noch in der Church. Was wir brauchen, ist ein Wort von Erkenntnis, wo der Heilige Geist die Kondus, Woher die Hand leidet dat? wo die Hand leidet, wo er sein will. Amen. Dann sagt uns die Bibel noch, a palavra da sabedoria, a palavra do conhecimento, und dann sagt uns die Bibel, discernimento de espíritos. Dat we de juiste onderscheiden kunnen. Und das ist auch sehr wichtig. En wanneer die wat kon roden, bid voor alle goven. Aber dit, kom ons vallen?
Beide eerste onderscheiden. Weil sie jesta unterscheiden, nicht bloß beide, alle Eerste onderscheid. unterscheiden. Eerste onderscheiden. Dat is zo wichtig, meine Freunde. En hoeveel Fehler sind wir gevallen, wie wir nicht verstanden, die eerste onderscheiden. En wir leben in einer geistlichen Welt. Ob du willst oder nicht. Pastor, bei uns tust es nicht so. Klein op een fout. Bij ons is het krijgt zo. Hier rondom ons, we kunnen er niet zijn. Maar hier zijn engels, hier zijn duivels. En die brokken mensen. Elas se opõem a nós. Não, se opõem. Die komen jij ons. Die komen jij ons. In verschillende wijzen. En nu zegt de Bibel ons dat is een goal vom Heiligen Geest. De Geest te entscheiden. En dat is een goal voor die. In Brazilië, in onze church, we doen zeer veel met libertação arbeiden. Wir arbeiten sehr viel mit Befreiung von beide Jester. Met bevrijding van beide geesten. En dan komt een mens, dat is zo ganz sympathisch, zo ganz fijn, zo ganz fram. Aber dann, wenn anfängst zu beten, und dann sagt der Heilige Geist, hier ist das und das, jetzt ist in dem. Und dann macht der Ruht. Aber wenn du das nicht weißt, wo denkst du das dann? Laatst, nu voor een maand terug, een meisje op een ondag, het heeft zo predikt, we op een over de ondag, en met eenmaal reed een meisje, mangt de ondag, vroeg ze, hey pastoor, het wil weten dit en dit en dat. De mensen rondom haar, sie stelt, nee, laat haar maar vragen. En ze heeft zo ganz, zeg maar, tatoeada. Ze had ganz veel tatoeages. En al hun zo'n rings en een neus en ogen en allerlei zo'n piercings. Ja, einfach sehr viele Ringe, alle wenn sehr viel Ja, tatoeages. al hun drood rondom zo. Nou ja. En het leidt daar vragen. Het zegt, nou, geen probleem, nu hebben we het met die vertalen. En als het dan, toen een je predik had, dan roept het, oké, nu komt nu verder bij Jezus ver. En dan zei de eerste wat komt. En dan vangt je aan te bidden, en de Heilige Geest wijst me voets wat er weer. Dat is een golf, de eerste te entscheiden. En vangt bloos aan te bidden, dan valt ze voets aan, en vangt zich aan te agiteren. Sehr zu bewegen, Te bewegen. schlagere. Wenn du nicht weißt, was da ist, dann versetzt du diese Menschen in eine Pelle. Werft ihm vielleicht eine Pelle, vielleicht wird er besser worden. Der wird nicht mit Pelle besser. Du brauchst weiter, was für Jesus da ist. Und da wie ein Todes Jesus. Und das Mädchen, dann sagt es, hilft er mal ab. Schaut mir in die Augen. Und dann scheidet dem Jesus weich. Und du hast diese Kraft. Du hast es gemacht, wie Jesus gaf ons tot. En we leven in deze Welt. En er zijn meer mensen bedreigd als we denken. En waarop die wat ze zeggen, stroom zijn, past die op. Ze zeggen, onschuldig zijn. Anschuldig. Onschuldig. Nou ja, en dan vroeg hij me nog een beetje van de geschichte van dit meisje. En ze had zich een paar maal verzocht dood te maken. De ganze arm zou je snijden. En sogro, der komt zo tevreden. Schwiervoll, dass sie predigen, wir beten so lang, damit sie endlich mal noch herkommen und sich bekehren. Und so fängt der Prozess an, die Menschen frei zu machen. Die Menschen, dass die los waren von diesen beiden Gesten. Aber wo waren die davon los waren, wenn du das nicht mal weißt, dass die da sind? Wir können das nicht annehmen, dass Menschen an sich nennen kommen, bedreht und bedreht ein Haus fahren. En dat is een gaaf vom Heiligen Geest, een geschenk. Hij wil die wijzen wat bij de mensen is. Het eerste Mal, het weer nog zeer jong, nou, het ziet blijft nog zeer jong, maar dan weer nog met meer, met jonger. Dan voert het eerste Mal met een pastor, we voeren een huisbezitje, en dan weer een kleiner jong, 9 jaar oud. En die wist niet wat met hem te doen. Die was zo bezeten van de demonen. Von Dämonen, ja. Van demonen. Der raand om huis als een tier. En de bijt alle meubel. En verzocht zijn broeder dood te maken. En het maakt ons zeggen, het weer zelfs, het stond zelfs, het had het niet meer te zijn. Wie es bij ons doet, wir dat niet zo. Ja. Aber nur mit einmal ist es so. Ist nicht so? Bei uns wird es nicht so. Sind nur fromme Menschen. Ja. Aber nur, was dann? En dus pastor met wie met voor de hodel ervaring damit. Dan hebben we deze jongen im auto nemen. En hij moet ons zeggen, het gruwelt me sogar een beetje. Wat moet mij hier passeren? En dan hebben we met hem gebeten. 3 Stunden we met deze jongen.
Der hat sich die ganze Kleider ausgetragen. Der schwillt allweil rum. Schrecklich traurig. Und das ist sehr wichtig, meine Freunde. Wenn ein Beser ist, ein Mensch ist, dort sitzt der Heilige Geist, wie sie dort, in denen gesagt, das sind trudige Menschen. Das sind bedreitende Menschen. Und dort ist nicht recht, dass der Geist da bliebe. Das ist ein Spruch für diese Golf, damit wir dort sein, und diese Geist Weisheit. Und weißt du was? Die gehen weich. Bei uns sagt, die heben auf. Ich weiß nicht, ob man das hier so sagt, ja? Die heben auf. Aber da braucht ein Christ um die Weisheit. Ein Christ mit der Golf vom Heiligen Geist um weiter. Hier ist ein besser Geist. Ja, nicht ist. Aber Pastor, ist das überhaupt noch auf einer unterstehenden Bibel? Check mit mir, was die Bibel uns sagt. Markus 9, 25. Markus 9, 25 sagt es dit. Als Jezus tot volk doorzag, handrennen, beschweeg hij den anderen Jezus en zei, du dober stammer Jezus, ik je bij die uit am Rüte te komen en niemals meer terug te voeren. Wat voor Jezus hier dort? Een stammer. Moet u soerde. Heb je stam en doof. Wo wusst Jesus dort? Das ist interessant. Er sagt nicht gerade so, du, vielleicht ist dein Beiser Jest, vielleicht bist du armaglich. Nein, er sagt ganz klar, der Jest, moet u soerde. Van stammer en doof Jezus. Stammer en doof Jezus. Stammer en doof Jest, dem scheidt er voort. Aber das Wichtigste ist hier, meine Freunde, stell die für das Jung, aus der davon frei wird. Als hij daarvan los weer, waar hij zich vrijen kan. En dan kunnen we ons bemerken dat we hebben een verantwoording om deze gaven te zien en te schreien. Wie de Welt rondom ons. En manchmal is sogar dicht bij ons. De mensen schwelen, die worden geschwelt van deze deze geesten. En wie maakt dat die Weisheit? Manche Sachen versetzt du mit deiner Kraft zu reilen. Aber das sind bei sich Gäste. Man muss das bloß entscheiden. Man muss das entscheiden. Und die Weisheit. Und die gehen weich. Amen, meine Freunde. Das ist eine Gabe vom Heiligen Geist. Ist ihr gefallen? Ja. Das ist eine Gabe vom Heiligen Geist. Bei uns, ich habe viele Menschen so bedenkt und ich sehe vielmal ein Krankenhaus von nervenkranken Menschen. Und das ist sehr interessant. Manchmal denkt man, na ja, so eine Menschen, die brauchen bloß Medizin oder die Mathe da eingestoppt worden. Verseht mal die böse Gäste wegzuschauen. Was stehen? Dort, wo der Heilige Geist die Wiese wird. Und wo diese Menschen ändern sich. Wo sie sich verändern worden. Dat is een gaven vom Heiligen Geist. Also, 3 gaven hebben we wat nu zijn de semana. Palavra do conhecimento, palavra da sabedoria e discernimento do Espíritus. Wir haben von der Gabe von Weisheit, der Gabe von Erkenntnis und der Gabe von Erkenntnis und der Gabe von Gesta unterscheiden. Gesta unterscheiden. Und die Bibel sagt uns wieder, vamos adiante, wir haben noch ein bisschen mehr Zeit. Die Bibel sagt uns wieder sobre o poder, a fé. Die Bibel sagt uns wieder über Gabe vom Glauben. 1. Korinther 12, 19 sagt so. Einen anderen als der Glauben gegeven durch denselben Jesus. Einen anderen als der Gabe gegeven te heilen durch denselben Jesus. Einen anderen als der Kraft gegeven Wunder zu tun. Einem anderen als gegeven prophetisch zu reden. Einen anderen Gäste zu unterscheiden. Einen anderen verschiedene Sprachen zu reden. Und einen anderen die Sprachen auszuleihen. Kijk maar zum Beispiel Apostelgeschichte Kapitel 3, Vers 4 en 6. Wat 6. De Bibel sagt uns, dat es eine Gabe von Glauben. Glauben ist ein großes Thema in der Bibel. Wir alle haben Glauben. Und wenn es auch so klein ist, so ein kleines Sod, die Mostarda. So ein kleines Samenkorn. Samenkorn. Wir alle haben Glauben. Aber nun kommt die Bibel und sagt uns, da ist eine Gabe von Glauben. Das ist was Besonderes für para momentos específicos. Dat is voor ganz besondere momenten. Voor ganz besondere momenten. Maar dat is een gaaf. En weet je voor wem dat is? Dat is voor die en voor mij. Check maar wat de Bibel ons zegt in Apostelgeschichte kapitel 3 van 4 tot 6. En dan waar we deze gaaf van geloven door zijn. Petrus checkt am Glück an und so auch Johannes. Petrus sagt, checkt einmal her.
Hij kijkt dan aan en rekent damit, dat sie am wat geven worden. Dan zegt Petrus, selber in Geld habe ich nicht, aber was ich habe, gebe ich dir. In Jesus Christus von Nazareth zijn nomen, sto op en go. En hij vouwt hem aan de rechte hand en houdt hem op. En voetschreien zijn feiten enkel knakes kraft. Nou, dat is sehr wichtig. Dezelfde Petrus, wat in Apostelgeschichte Kapitel 2 da weer, op waarom komt de Heilige Geest en hij ervoert dat alles. Nur Kapitel 3, geht hij nur den Tempel. En dan passiert het. Aber wir müssen uns ganz klar sein, das wären Menschen so wie. Wenn man die Bibel liest von diesen Männern, so Petrus, das Jakob oder Paulus, man denkt, das wären ganz andere Menschen. Die den Müll eten. Dem schmeißt nicht mal seit das Brotchen. Das wäre so ein anderer komischer Mensch. Das wären Menschen so wie. So du und er. Nun stell dir vor, Petrus steht zum Mannes ab, dann geht er in den Tempel. Hast du mal vor, da wo ein Fäscher geht? Wo geht ein Fäscher? Der geht ganz, het go naar de aandacht. Hij door chamst du mit ihm met. Hij ben Fäscher, weißt? Da geht dann so, ja. Mensch, von oben wir Fäscher. Weil wir hoppen, da ist viel Fäscher zum Erde. Das sind einfache Menschen. Nicht so? Und nu geht Petrus da mit seinen Freunden, gehen sie nach der Church. Und dann mit einmal, da liegt einer. Und der ist krank. Und der kann nicht gehen. Und was nu? Wenn du nicht den Gof vom Glauben hast, was was mit den kranken Menschen tun? Den bloß ewig lang Pelle geben? Manche von uns, wie weit je alles von Pelle, ist das nicht so? Want die bloß wird fragen, wenn du die champt, weißt du, wie das hier wird? Der rote Pell. Dann wie das da wird, der blaue Pell. Na, aber nun mit der Frage, dann machst du der reine Pell. Na, aber dann mit dem Kopf, dann wenn der blaue und der rote, dann nimmt der bunte Pell an. Ja? Wie weit alles von Pelle, so viel mehr. Aber nun champt Petrus aus ein Fäscher, aber voll vom Heiligen Geist. Und dann schaut er dem kranken Mann an, und der will irgendeine Pelle, der will Geld haben. Der dachte, nou, was war das ein Tag sein? Stell dir vor, den Tag von diesem Mann, irgendwer hat eine Wade da reingedaan. Und dann redet er mit den Menschen am Leidtijden und vielleicht ein bisschen Geld geben. Und Petrus sieht ihm was ganz Interessantes. Was wir meistens nicht tun. Petrus erstmal hält er an. Viele von uns, wenn wir ein armer Mensch sein, wir schmieden vielleicht ein Peso oder was, ist nicht so? Dort, wo der Mensch los war, Petrus hält nur an. Dann sagt er dem Mann, was ganz komisch ist. Versteht das Wort komisch? Was sagst du erst? Honig. Sagt er, ey, check mal uns. Check mal uns. Stell dir vor, was soll er denn anchecken? Aber dat wil de Heilige Geest. En de Gof van geloven, wie al en Petrus. En dat zegt dat, check nur ons. En dus man checkt, vielleicht nimmt er sich ein bisschen, ja, was soll ich denn anchecken? Dann sagt Petrus, weißt du was? Wir haben kein Geld. Vielleicht in dieser Zeit, in diesem Moment, da der Mann und der andere checken. Na, wenn ich nicht Geld habe, was soll ich denn anchecken? Wir haben kein Geld. Aber dort, was wir haben, dort geben wir die. Waar gezond in Jesu naam. En de man wordt gezond. Mijn vriend, deze soort Christen braucht für op de wereld. En weißt du wat? Check bij die erst, deze soort Christen. Krijgt deze mensen zijn in deze room. Wat de mensen zeggen, weißt du wat? Check ons aan. Waarom? Wie het had de antwoord. Het had een wonder voor die in Jesu naam. En du wirst gezond worden, die leven wat andere. Mijn vriend, zoveel mensen komen zoveel Traurigkeit tot ons. En es stiet de mensen zeggen, check me aan. Waarom? Wie het had de antwoord. Viele von uns verstoppen sich hier. Verder dat trekken zijn. Wist ne, weißt du, Pastor, hij kan zo niet. Het is zo trekkend. Het wordt niet meer zo wat doen. Aber der Heilige Geest, der gaf een goof. Hij gaf ons leven. En du wirst sagen, check nur ans, wann du arm leven bist. En dan worden Wunder passieren. Dat is zo interessant. Pass op, de Wunder passiert nur dem, dat du dort sagst. De Wunder passiert nicht eier. Eerst zei Petrus, check nur ans. Als wanneer hij zegt, eu chamo responsabilidade para mim. Ik word die verantwoording op mezelf nemen. Het neemt de verantwoording op mezelf. Het gelooft dem Heiligen Geest, mijn vriend. Er stiet deze golf toe, schreeuwen en die ervaren.
En dis maand, die wordt gezond. En hier vangt wat ganz wunderbar an, stell die vor, wo das Mensch sich Freiheit. Und dann verstehen wir immer besser, für was die Gaben da sind. Das sind nicht, damit wir uns wiesen, oder darum, wir sind besser als der andere, unsere Church ist viel besser als der andere. Nein. Die Gaben sind dort, um die anderen Menschen dienen. Und die Welt wacht, damit du diese Gaben, para que você receba, damit du die kriegst, damit du die erforscht, e para que você manifeste. En dat u die bewijzen En kost. dat du die bewijzen kannst. Amen. De Bibel zegt ons, alle para nós, dit besie me, krijgt zo, als met Petrus, ik weet niet of ik dit al vertaald heb, of wanneer ik heb, dat is zo'n goede geschichte wat we vertalen, dat we dat is al meest 20 jaar terug passiert dit. We voeren op een mission uit in El Ramon. En deze mensen wat daar arbeiden, en deze stad, dat waren we namen den Boyas Fries. Dat zijn mensen wat... Gelenhetsarbeider. Krijgt, dat zijn het. Dankjewel. En ik kom aan, dan zijn we s'morgens en de pastor zegt, Arno, ik wil in een huis brengen, dat is een jong, dat is 23 jaar en dat jeet niet. Maar hij woont in een huis van een Zauberin, van een... Zebber, een Zebber. En zei, nou, we hebben haar. Nou, in een van de huis, dat we alle zo ekelig zo. En deze man, die zat te bedreigd uit. En deze vrouw, die we gewoon niet tevreden, dat er een pastor weer. Weet je, en sowieso nana. En dan loopt het hem aan, toen we de aandacht komen. En dat kon niet komen. Op een avond, dan bracht hij hem de aandacht, dat we in een kleine room, vielleicht de half mensen wat je zijn, en hij zou ons verzen. Daar waar even zo ons vers, daar zat hij. Daar had hij hem gezegd. En hij had een avond gepredigd, en hij gezongen, en hij... Fisoferta, Den Opfer Jehovah en alles gemaakt. Chilene Church, Chilene Stad, wat we dan zo wit weer te beden. En dan, de Bibel zegt ons, van de Gauf vom Glauben. Nu stel die vor, du bist für ein Mensch, der nicht jeet. Du hast ihm zu der Andacht eingeladen. Warst du ihm Pelle geven? Oder warst du ihm geven? Dan zat er daar ver, dan eentje met aanbeden, en dat passiert, krijgt zoals het u nu was zei. Ik heb me zo, het beden, en met eenmaal weer met mij, dan zat hij me bij hem, en dan deed hij mijn hand zo op zijn schneuze. En dan tupst hij zo, dan vroeg hij, hast du gesperrt? Jo, sperrst du nicht? Nee. Hast du gesperrt? Jo, sperrst du nicht? Nee. Het was zo tevreden. Maar de golf, zo, verviert. De golf van geloven kwam. Dan eentje naar huis. Nächsten Tag sagt er, komm mal zu meinem Vater. Komm aber nicht. Und ich mit dem Vater einladen. Aber nur wir war da. Und dann passiert gerade diese Golf vom Glauben. Er mit am Beten, stond vor ihm, und er sagte, und dann, so ist der Heilige Geist mit einmal kommt er. Dann packe ich ihn wieder heim, und hoofd uns ab, der Mann stond vor mir, er war so sprachlos, dat er mir Hand sagte, das ist so. De Heilige Geest, dat is zo. Hij chant die. Het kon je niet zeggen, nee, weet je. Hij chant dem Heilige Geest. Het wist dat hij voets afstonden wordt. Hij zei, stommel op en go wieder. Dat is niet zo. Dat we zo zijn ziet. Het weer zo. Ohne wir. En weet je wat? Es steht de Heilige Geest die ohne wir te laten, mijn vriend. De Heilige Geest wil die ohne wir laten. En want dat vertalen was, du warst zo vertalen, Mensch, dat passiert. Er kon het mens niet schrijven. Aber de golf van geloof, die komt op die. En dat man die het bad vandaag nog. En dat is zo'n schijne geschichte. Dat passiert me nog 3 maal nog. Ja. Dat is heel schön. De golf van geloof. Eenmaal weer voor een grote evangelisatie. Da waren ons 5.000 mensen, een grote zaal. Dort nog Marumbi, Manfred, dort. En dan weer een man. Het zegt niet mal dat hij daar weer. Aber der Golf vom Glauben kam auf meine Obredos, auf meine Evangelisten. Und das Mann, der war angefahren von einem großen Bus, und der war ganz schripplich. Der konnte nicht gehen. Der ganz arme Mensch, und den brachte es dahin. Und während ich predigt deed, zag ich da unten, der war eine große Stage. Und dann zag ich mit einmal da weer, der halve sein Mann ab, und der fängt an so mit seinen Beinen, und der geht bad vandaag noch. De golf van Glauben, die komt niet bloß hier oder hier, die komt door. En dan vangt ze aan de mensen gezond te maken. Amen. Amen. Waarom vangt ze niet aan te zeggen, Heilige Geest,
ich will diese Gauf op mij, ich will dort erfahren. De Bibel sagt uns, alleen don da fé, Wir haben nach Meyers den Glaube, der Go von Glaube, dons de curar. haben wir den Go von Heile. Gauf van heile. Mijn vriend, dat is een gauf. Dat is niet, nee, het wil nu zeer kracht maken, nu worden mensen gezond worden. Dat is een gauf. Dat is omsonst. Dat is een geschenk. En wat broken de mensen mee van als ze geheild worden? Zoveel weitdog, zoveel een zeil en charpa. De Bibel wijst ons verschillende Beispiele, aber ich habe einen abgeschrieben in Atos 9, 32, 36. In Apostelgeschichte 9, vers 32 Wat 35. tot 35 zegt dat is dit. Als Petrus ramreis kwam hij bij Lida en bezocht de heilige door. Daar traf hij Aeneas, een gelähmte man, der al 8 jaar te bad gelegen had. Petrus zei hem, Aeneas, Jesus Christus maakt die gezond. Sto op en maak die bad op. Aeneas stond voets op. Die wordt in Lida in Sharon woonden, zagen am aller en bekeerden zich zum Mijn Herrn. vriend, post me dit op. Hoe kan een man groot zijn den anderen bezeten en zei, Jezus Christus maakt die, want dat is een gaaf, de mensen te heilen. En wanneer so fosse você, wanneer tu Maar ik doe woest hè? wanneer tu wordt zijn, vang het aan te bidden, Heer Jezus, dit zie ik. Waar ik go, ik wil de mensen gezond maken. Waar ik go, ik wil de mensen heilen. Waarom fangst du nicht an, mit ihm zu reden? Petrus geht da und dann sagt er, Aeneas, Jesus Christus das Saúde, Jesus Christus geeft die Gesundheit. Manche Menschen worden denken, nou, man kann nicht Wunder den Menschen versprechen. Meine Ma, der ist bad vandaag nog de leeft, der ist 84 Jahre alt. Meine Ma, sehr vor ein Wunder mit meinem Vater. 40 Jahre terug, ze had een zeer grappige schrift op een blouse. En het was zo teenager, het was zo 13 jaar oud. En de dokter zei, ze had maar weinig, zeer korte tijd om leven. En daar, maar mijn vader, dat was een glaubensman. Hij wie een man van geloven. En hij bracht mijn maat in een conferentie als tussen. En daar een pastor, hij bidt voor haar. En nu moest mijn ma radiotherapie ontvangen. Wat zeg maar radiotherapie? Strolen ontvangen. Strolen ontvangen. De Bibel zegt ons over van de gaaf van heilen. En dan zat mijn man in een groot krankenhuis. En onze stad is een van de grootste krankenhuis van Zuid-Braziliens van schrift. En dan zat ze in een room. En ze wil de eerste persoon om deze strolen maken. Radiotherapie. Strolen? Dat is strolen merken. En dan bid ze, Herr Jezus, het leeft, du hast mir geheilt. En wanneer dat zo is, maak zo dat wanneer ik een reis zie, deze machine niet functioneren dit. Niet schaffen dit. Nou ja, een rij mensen de machine schaft, dan wie zijn een rij. Dan hebben ze een rij gemaakt, op de machine de hand gelegd. En daar wir nicht ein Techniker, keiner kann dort zum Schaffen bringen. Die Maschine schafft nicht. Und dort deed nichts. Und sie stand ab, was arbeiten, dort ein Schenken, ich habe auf. Der nächste Patient schafft die Maschine ganz normal, die Strohlen. Und meine Mutter ist nur 84 Jahre, ganz gesund. Der Gauf vom Glauben kommt ab haar und ab mein Vater. Und sie kriegt ein Wunder. En zij wordt geheild, zij wordt gezond. Viele Jahre later, dan word ik mijn eerste conferentie van heiling maken. En dan ziet mijn ma, ze namen mij Alfred. Wist dat? Het is Alfred, niet met? Arno Alfred. Dat is Manfred Geraldo, die heeft ook een naam. Ze zegt, Alfred, wo kannst du de mensen Wunder versprechen? Dat is een goede vraag, ja. En wanneer de Wunder niet passiert, hast du das auch mal gedacht? Lotst die Menschen enter the church und sagst, Jesus wird Wunder machen, weil wann die Wunder nicht passieren. Was tun wir dann? Rennen wir weg? Dann rennen wir nur Isaac Kloos oder rennen wir nur Zacharias, verstoppen uns bei ihm da. Das ist doch passieren, die Wunder. Was machen wir, wenn die Wunder bei uns nicht passieren? Hast du das mal gedacht? Weißt du, was das ist? Das ist Stolz sein.
Du bist nicht besorgt, dass die Wunder nicht passieren worden. Du bist besorgt, was die Menschen von dir worden denken. Ist nicht so? Was der Heilige Geist will, bloß dass du ja sagst. Und weißt du was? Die Wunder passieren immer. Immer worden Menschen geheilt. Immer worden Menschen gesund. Jesus macht immer noch Wunder. Und der Gabe von Heilen, das ist ein Geschenk für dich. Warum nimmst du das nicht an? Und dann, seid ihr noch was? Wo wirst du die Menschen heilen, wenn du nicht für die Menschen betest? Hast du mal dran gedacht? Nee, das muss erst passieren, dann wird es das niemals passieren. Erst sagst du, und dann passieren die Wunder. Das ist eine Gabe. Einmal kommen zwei junge Lied, in der Church, von meinem Evangelismus-Team. Und die waren ganz jung, so wie 18 oder 17. Und die sagen, Arno, die Bibel sagt uns, wir waren für Menschen beten, die waren gesund, vom Gabe, vom Heilen. Stimmt? Es sagt dort, stimmt. Die Bibel sagt uns, wir waren mit der Gabe von Entscheiden, der Erste, Unterscheide. Wir waren die beste erste Weisheit. Stimmt? Es sagt dort, stimmt. Dann sehen Sie, in der Bibel sagt uns auch, dass wir waren für die Toten beten, die waren abgestoßen. Stimmt? Es sagt, wacht mal ein bisschen. Jens het ook wel zo. Hij zei, wat meen je damit? Nou, wie willen beten met de doden opstaan? Weißt du, dann brauchst du so eine Gelida in der Church. Weißt du das? Was wirklich geleiven. Even wenn der Pastor nicht so sehr geleift, aber so eine Gelida wird geleiven, was die Bibel sagt. Naja, dann heute ist es zwei mir alles da vermieden, wie willen für die doden beten, Pastor. En hij deed mijn woord zo'n beetje jekeren. Dacht, dit is wat Manfred onderroepen zei, wat dit te zeggen heeft dat ook. En dan vroeg hij, maar wat wil je? Nou ja, we willen voor de doden bidden, dat hij opstond. Niet voor de doden bidden. We willen bidden dat hij opstond. En in onze stad, dat is een groot centrum waar vele doden iedere dag aankomen. Mensen worden geschoten worden, worden ongevallen, arme mensen. Dat heet IML, Instituto Médico Legal. Dat is een stad waar die doden onzeker wat passiert is. Ja, wo schlimme Sachen passieren, wo nicht Familie haben, wo dood gevangen worden in Bosch, hier, die komen alle dahin. En dat zijn een paar Dutzend hier daar, dat is een grote stad. En ze zeggen, wie willen daar gaan? Wieso sind hier zoveel doden? Dat je wel even. Dan, ja, stimmt, dat kon je even, maar ik weet niet of dat waar opmaken. Pastor, laat ons gaan, bid voor ons. Die hadden zo'n geloven. Die willen zich zo zeggen. Dat we een geloof. En hij bidt met hem. En dat ging. En weet je wat passiert? Komen ze naar de politie. Dat is alles van de politie. Ja? En de grootste politie überhaupt. Ja? We zijn bloos met doden omgaan. Da. En dan zeggen ze, weet je, we zijn schopjes van pastor Arne. En we komen hier bidden dat de doden opstaan. Hij dacht, er worden vaststappen, ja. Dat gaat hem ook in die kadeen. En een gevangenis. Een gevangenis. Maar das man die Fahrer. En dan deden ze eerst de levende alle evangeliseren. En dan vangen ze hier 2 weken, daar bidden. En dan weer vol dode mensen. Dan kunnen ze God eeuwigheid. En dat we een wet naar de andere. E caíram na graça da polícia. En die politie die val ernte, die gleichte. Wie ze zo jong waren, wanneer ze dan komen, dan deed de politie de dode charpa bedetje. Wie ze zijn alle onder voorstel. En dan, om aan respecteren deze mensen, deden ze dat bedetje, de charpa, een week naar de andere, eenmaal weer door. En dan passeren 2 zaken als we daar waren. Ik ben ovens door. Dan komt de dokter en zegt me, vol charpers, dode mensen zo. Ganz große. En de politie zegt, pastor, check maar dit meisje hier. 15 jaar het meisje. Bok op, alles naar buiten zo. Schrecklich traurig. Dan zegt de politie te mij, dit meisje, ze voor eenmaal motorrad voeren met haar vriend. En haar ma zet daar buiten. En haar ma is zich zeker dat we haar lebendig terug worden brengen. Als hij dat hield, dan bemoeit het wat we dat deden. En 2 zaken passierden. Wie de mensen wat daar buiten zetten, zijn ze alle zeker dat er kinderen, of er man, of er vrouw, die worden levendig ter route komen. Maar die komen niet meer.
En dan vangen we aan deze mensen te evangeliseren. En dat was zo zeer. Dat we hebben op honderden begrafenissen geweest. Van mensen wat we niet mooi kenden. Dan hebben we een violon. Und ihr Tor? Een gitaar. Koffie. Koken. En meestens de nacht. Werkelijk de nacht. Madrugada. Op verschillende begrafenissen gaan je voor. Van deze families. Om de mensen daar predigen. En troosten. En veel has zich passiert. Dat is het eerste wat daarvan passiert. Maar het tweede wat daarvan passiert. Een van dit meisjes, zij zag dat we een veruniform van bus. En zij stond daar, während de politie kwam en de dokters, bad ze deze mensen de doeks op hun kop overduiden. Je declarare morte. Werd sie sehen, der ist dood. Der is dood. Dan komt ze, een dokter en politie zegt, hey, ik wil voor die bidden. Nee, hij is al dood. Je bij het schopje daar van pastor Arne, ik wil voor die bidden. Nee, dat was niet. Bij het schopje wat zij bidden wel. En dat zo zij insisteren. En dat is voor mij een teken van geloof, van geloven. Du hierst niet op. Du hältst het niet goed. Du geloofst zo zeer. Dat wordt wat passeren. Amen. En dan zei de man, nou joh. Moet je ook een schop van pastor Arne zijn. Had je dus vrij Christen zijn. Bestemd hadden ze sogar vrienden in Bolivia. Van jene soort best du, ja? Ja, van die soort zie ik. Dan komt bidden. Der oort zich. Nou ja, en zij schneidt zich de hand om asfalt. Vol mensen rondom. Een dode charpel achter. Met een doek zo. Vangen te bidden. En vangen te bidden. De golf van geloven vangen te waardje. En wat passiert met eenmaal? Vangt de vroede on je on te hosten, on je dem ook. En de alle raanden, wat is je los? En gaf tijd haar te evangeliseren, daar op een asfalt. De vroeg kon er leven Jezus geven, dan raanden ze met haar een ambulance, zeg maar ambulance? Eine Ambulanz. Naar een krankenhuis. Mijn vriend, de golf van je leven is werkelijk. En dat is toch voor die, dat is voor ons. En de Heilige Geest brengt ons zum Sachen maken wat man zich niet voorstellen kan. Wer wordt, mank dode mensen daar aanbidden? Bloos een Christval van de Heilige Geest, niet zo? En het zien we zeggen, in Bolivia heeft het ook deze soort Christen. Amen. Amen. Dat zijn toe, dat zijn uit, dat zijn wie. De Bibel zegt ons van deze goven, van heilen, van leven. En dan komt nog de goof, de operatie de maravillas in Von milagres. Wunderwerke doen. Wunderwoordje. Wanneer je aan het wunderwoordje denkt, dat is als een explosie van God zijn leven. Markus 6:30. Der Apostel sammelten sich am Jesus und sehen am alles, was sie gedonen und gelehrt haben. Willst du so viele Menschen haben, in hergingen sie getan. Wir haben nicht einmal geleien hätte eten. Kommt, weil wir uns weil wir für uns alle reingehen und ein Steltje uittreiben. Und sie fuhren in eine Lamm, nur in eine einsame Stadt, wo sie sich für sich allein wären. Und die Menschen sagen an Weichfahren, viele Handen an. Und von der Stadt randen die Menschen zu Foto haben und kommen door eier hand als zij. En als hij aan de kant meer ging, zag hij de grote massa van mensen en nam jammer dat even aan, wil zij weer zo als schop ohne hoort en zo vangt hij waren aan te leren. Nu weer dat aber al lood te merk, zodat de jongen nur am Keimen sehen, dit is een einsame Stadt en dat is al zeer lood. Schickt de mensen weg. Wat hier? Dat is al zeer lood als een einsame Stadt. Mijn vriend, wat hier passieren wordt, de meeste van ons weten wat passieren wordt, daar komt dus jong met deze 5 stukjes brood, met de 2 versjes, en daar worden de 5000 mannen gevouwd. Wie kennen die geschichte? Maar dit is een golf van wondermaken. Mas uma vez eu já estava escuro e já era tarde. Wat zegt dat? Dat we lood en dat we een einsame Lood stad. no merk en zodat de jongen nur am Keimen en sehen. Mijn vriend, op deze wereld, dat is al lood. En dat is zeer einsam. Voor vele mensen is het leven al in een lode stad en zeer donker. Wat deze mensen broken? De broken dat du de golf van wonder maken hast en den leven ändert ist. Jezus, als hij deze wonder maakt, met deze 5 stukjes brood, met de 2 versjes, dat met 5000 eten kunnen.
Dat wordt zo bijzonder, dat weer een wonder, dat weer een maravilla. Ein Wunderteken, ja. Een wonderteken. En dat is een golf voor die en voor mij. Zoveel mensen zijn zo hungrig. Wanneer we de nächste 20 jaar wieder evangelisieren, als we de laatste 20 jaar evangelisiert haben, dann werden we grote Schwierigkeiten haben. Wir brauchen evangelisieren mit dieser Gaube vom Heiligen Geist und der Gaube von Wundermachen. Und ab einmal bekehrten sich 3000 Menschen. Zum Beispiel, der Leder vertelde mir, je plannen, je wordt niet het boer, er wordt gratis het boer. Dat is zeer schijn. Maar wanneer de Gaube vom Heiligen Geist von Wundermachen kommt, en een dag kunnen zich 3000 bekeren. Hoe was de mens handeln? Dan brauchst du wat een wunder, brauchst een gratis steht. Dan best du, dan bekeren zich 5000. Dan brauchst wat een wunder. We brauchen mensen die de Gaube hebben van Wundermachen. En deze Gaube, dat maakt de Sacia voor mij. Das stellt den Hunger. Dat stelt den Hunger van de mensen rondom ons. Amen, meine Freunde. Also, das ist eine Gaube. Bitte, kannst du bitte abstunden? Ich will nochmal mit dir beten. Wir werden weiter beten, das Morgen. Op een avond, waar we weiter Aandacht haben. Aber vielleicht, ich weiß nicht, ob du op een avond hier wirst sein. Wir wissen nicht, was noch passiert wird. Aber nu ist die Zeit zum Beten. Nu ist die Zeit, sein Heiliger Geist, ich will deine Gaube erfahren. Und das ist sehr wichtig. Vielleicht ist nicht das beste Wort, was ich in Urzitje war. Aber verzet mal, wie man verzet eiven, proeven. Kijk das Beispiel, was hat gezegd. Nou, van de Bibel zegt, we waren voor de doden beden, de waarop stonden, we hebben daar gewoon voor de doden zijn. Dat is meest als experimentar, proeven. Uitvingen. Amen. De Bibel zegt ons van deze Gaube, verschiedene tongen. Interpretar as línguas? Zu uitleien. Tongen uitleien. Profetie. Gaube van geloven. Gaube van mensen heilen. Gaube van wundermaken. Gaube van erkenntnis. Gaube van dat woord van wijsheid. De gaube van profetie. De Bibel zegt ons dat is een gaube. Dat zijn 9 verschillende geschenken. En dat geeft Herr Jezus voor de kerk. Wel, we bidden.